Vandaag de grote dag, ook altijd wel een dag om naar uit te kijken, denk ik. Hè? Je bent heel lang bezig met zo'n voorbereiding. En dan moet er op zo'n avond als vandaag een stuk staan. Ja, dat klopt. Maar dat gaat ook lukken, denk ik. Ja, absoluut. Een aantal doorlopen gedaan, waarin je dan ook blijft schaven en dingen eruit gooit. Nog kleine aanpassingen doet, wat dingen toevoegt. En zorgen dat ze op zichzelf vertrouwen dat ze het kennen. Nu zijn ze zich om het kleden. Dan gaan we nog 1 doorloop doen. En dat is de luxe van een kortere voorstelling, dat je dat even nog kan doen. Ja, dan even kort nog nabespreken en dan gaan we lekker eten. Betsy, vandaag is het dan zoiets. Eindelijk, hè? De grote dag. Heb je dan naar uitgekeken? Jawel, dan moet ik ook een keer het kunnen laten kijken. Hè? We hebben al goed geoefend. We willen het nu ook een keer laten zien wat we gedaan hebben. Is het een intensieve week geweest? Want je zit voor vrijwel elke dag hier geweest, heb ik begrepen. Ja, heel intensief. Het kost heel veel energie ook. Ja. Je kunt een nacht goed slapen, dan gaat het wel. Het is een korte voorstelling, maar er zit wel, zie ik, gewoon best wel wat elementen in en lagen in. Waarvan ik mij kan voorstellen dat je hem 2 keer moet zien. Toch ook wel een beetje zenuwachtig, maar ja. Doordat heel veel vanuit improvisaties ontstaan, coachen we er ook wel op dat ze hun tijd nemen voor dat ieder zijn parcours heeft. En de ene avond valt dat misschien net iets anders dan de andere. En dat is ook onderdeel van de werkmethode. En het sluit ook heel erg aan bij het thema trouwens. Wie de oproep was dat ze gehandicapten ook kosten gebruiken. Dus toen dacht ik, ja, gewoon proberen. Ik heb vroeger best wel veel aan toneel gedaan. Maar ja, het gaat nu natuurlijk niet meer makkelijk. En deze kans, denk ik, gewoon ik toch nog enige keer, misschien de laatste keer, toch nog eens proberen. En dat is me goed bevallen. En dan is het dan done, hè? Yes. Dames, enjoy. Doe je eerst zaalleg nog aan, voor het gevoel of niet? Ja, ja. Nee, dat was toch prima als het was, of niet? Ja, ik zit met licht. Ja. Pak die. Pak die maar. Pak die plek. Dan heeft José ook, dan verandert er helemaal niks eigenlijk. Die staat alleen een stapje naar links. Sorry dat ik onderbreek. De burgemeester is aan de praat. De organisatie, het project heet Nooit te Oud. De voorstelling heet De vissen komen, mild. De vissen komen mild. Ik denk dat ik alleen maar van plan ben om me heel rustig te houden. Even op de rolstoel hier gewoon naar het publiek te kijken.
En dan, als het echt begint, ja, dan begin ik ook. Nog een beetje geneten, toch? Jazeker, jawel. Maar meestal is dat toch de spanning die wel een beetje de boventoon voert. En daarna, als het afgelopen is, dan dan denk ik dat we met plezier nog kunnen kletsen en terug kunnen kijken. Ik denk dat ze ervaren hebben hoe interessant een vraag kan zijn. En zowel op artistiek vlak, wat natuurlijk ook, maar ook op menselijk vlak. En hoeveel creativiteit er in hun zit, zijn ze zich bewust van geworden. En hoe het artistieke met een binnenwereld hand in hand kan gaan. En dat daar heel veel in zit om daar iets van te maken. Ik denk dat ze dat wel geleerd hebben. Ik vond het een hele plezierige week. We hebben hier echt veel samen gedaan. En dan kreeg ze ook echt een groepsgevoel. En samen met Ruud en Bart hebben we toch geprobeerd om er heel moois van te maken. Ik zie geen enkel verschil in zo'n werkproces als dit met jongeren, tussen jongeren en ouderen. Dat is geen enkel verschil. Ja, heerlijk. Eigenlijk ook heerlijk om te doen. Fantastisch. Nu is het dan toch zover dat we het kunnen laten zien waar we mee bezig zijn geweest al die tijd. En, dus ja, het is ook heerlijk verlichtend. Dat het dan toch allemaal wel lukt. En vond wel goed gegaan. Is het helemaal geen verrassing wat er gaat gebeuren meer. En voor de zaal des te meer, denk ik. Daar heb ze gelegen. Ja, ik denk dat mensen wel met vragen blijven zitten. Zo van, hoe ging dit over? Wat betekent dat? En ja, nou, dat was wel ook een beetje bereikt. Hè? Wat is de bedoeling? Jawel, min of meer wel. Ja, dus het gaat toch over de hier en nu beleving ook wel. Hè? Een stuk over het leven. Ja, daar zullen mensen zich in herkennen. Ja, toch wel. Ja. Dat is de première. Morgen weer, hè? Ja, morgen weer. Nou, met vol zin, hoor. Morgen met vol zin. Ja, zeker. Zeker nu een beetje de kop eraf is. Hè. Dus jawel, heerlijk om nu ook door te gaan.